Kom erin. Ruttige lockdown, alle winkels binnen dicht, ja. Er is toen nog inpakpapier. Oh, nou kijk, dat is net voor die ook bestemd. Nee, ik heb niks aan. Dit is alles wat ik nog heb. Doe ik eens zo wel de helft van kriek mee, hoor. Zo, elk de helft. Mag het nog nooit zijn wat erin zit. Wacht maar even, ik pak mijn niet wel even mee. Maar toch maar even een beetje zuinig aanhouden in coronatijd. Allemaal een beetje minder. Huh? Was je nooit? Nou, ga ik dat nog even down. Nou, wat is dat nou al, dan? Deusjes te groot of papiertjes te klein? Past even die ook nog eens? Nee, ze zijn beide gelijk, ja. Nou, dan holt op. Wacht, ik weet wat. Nou, zal mij naar down. Hier, kijk. In diploma, hè? Nee joh, dat kent toch huis. Oh, dan word ik er ook niet meer. Oh, wacht. Pakpapier groeien voort. Wat dus nou? Ja, wacht maar even. Ja? Kijk, dan pakken we deze. Zo. Hup. Ja. Zo. Dat is een hoine. Dat is toch ook te klein? Ja, nee, ik kom nog meer bij. Oh ja, ik snap hem. En nog een hoine. Denk ik dit ook wel. Nou, Vincent Mion, hoe is de corona nooit overleefd? Even Stanley Menzo erbij. Hoppakee. Zo. Dit is de bie. Hoppa. En nou? Nou plakken we de bal even aan mijn koer. Dit is hier. Plakbandje. Hoppakee. En dan verdouw het hem eerlijk in tweede. Zo. Alsjeblieft. Dank, buurman. Zo, nou passen er precies omheen. Nou, dan moet dit ook passen. Plakbandje erbij. Hoppakee. Ik leg hem vast onder de boom. Zo. Oké, onder de kerstboom. Oh, cadeautjes, wat een verrassing. Oh, nou vrolijk kerstfeest, buurman. Nou, ik ben benieuwd wat erin zit. Uitpakken. Doe maar eens beginnen. Nee, doe maar eens eerst. Nou, dit moet toch gelijks. Zal me beneden. Oh, nije mutsen. Oh, kijk nou. Een ei alpino. Haha, wat mooi, ja. Hartstikke mooi. Even selfie, buurman. U kijkt wel even coronaproof, hè? Hij heeft nou, wie ben je pop? Wie ben naar rechts? Even lang. Peace, buurman. Hier, kom nou. Ja, dit is mooi. Hartstikke mooi. Fotoalbum. Oh ja. Ja, moest nou eens even kijken. Hartstikke mooi, toch? Geweldig. Stik hem aan, buurman. Pidonne. Mooi, ja. Doe is ook niks veranderd.